Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joert mij Boas, want zijn album is eindelijk uit. Petra Boomsma, die had een prachtige bundels kreun. Jawel, gedichten, daar geef ik nog goed praten. Optreden van onder andere Ray Smith, mijn werkgeester Roots. We gaan natuurlijk ook nog optredens onder andere van Sido Matters in verband met zijn nieuwe cd. En de band Vaart, live in Noorderwijk. Stil, als ik het even niet meer weet. Alles gaat een kant op, beweging bij de vlees. Zo loop ik langs de vloedlijn, het strand bevalt mij goed. Zo vlak, oneindig groot, maar dan wordt het alweer alles beweegt, alles beweegt, alles beweegt, alles beweegt. Het gaat alle kanten op. Alles beweegt, alles beweegt, alles beweegt, alles beweegt. En ik denk niet dat het stopt. Hoe simpel zou het zijn als mijn vrienden volle maan zijn rust een keertje pakte om daar te blijven staan. Ik nam vanmorgen een besluit, tegen de maan zeg ik geen nee. Alles blijft bewegen, vanaf nu beweeg ik mee. Alles beweegt, alles beweegt, alles beweegt. Alles beweegt, het gaat alle kanten op. Alles beweegt, alles beweegt, alles beweegt. Alles beweegt, en ik denk niet dat het stopt. Alles beweegt, alles beweegt, alles beweegt. Alles beweegt, het gaat alle kanten op. Alles beweegt, alles beweegt, alles beweegt. Alles beweegt, en ik denk niet dat het stopt. Nee. Ja, toffe band. Ze komen hier net zo heel vier wij, maar wel van de andere kant van de diek. Kop Noord-Holland, maar ze zullen regelmatig Friesland ons. Dus het is dit weekend nog in Holwert te spelen. Ze hieten dus Vaart, dat is de band. En Jacob is de jonger. Jacob, welkom allemaal. Dankjewel. Wij Friesen zeggen dat er zijn West-Friesen die daar wonen, maar dat is niet zo helemaal. Nee, Hè? ja, die wonen er ook, maar wij zijn gewoon Noord-Hollanders. Jongens uit de polder. Dus ik kan net in het Fries beginnen. Wie kan het proberen? Ik denk wel ja of nee. Stel de band even voor. Doe ik even. Ja. Leuk. Oh, dat versteer ze. Op saxofoon. De enige die conservatorium geschoold is in deze band. Maar het verschil niet weet tussen couplet en refrein. Marco Morsk. De stuwende bas. Kees Bakkum. Onze drummer. Zijn moeder heeft ons gevraagd 25 jaar geleden. Neem die jongen mee, want anders zit hij maar thuis. Dus hij is nog steeds bij ons. Ruud Brouwer. En op gitaar, op allerlei gitaren, Ruud Roemer. Dat zijn we. En ik ben Jacob. Ooit begonnen als coverband? Ja, klopt. We hebben wel 20 jaar met Nu of Nooit allerlei feesttenten gedaan in Noord-Holland, kermisfestivals. Op een gegeven moment stapt de gitarist het podium af na, ik denk, een liedje van Guus Meeuwis, niks. Maar die zet zijn gitaar neer en zegt, ik ben er klaar mee. Toen zijn we gestopt. En toen zijn we een paar jaar daarna begonnen met Vaart. En eigen liedjes gaan schrijven. Die ergens over gaan vinden en zeggen wij. En eigenlijk altijd bij ons gebleven. Ja.
Maar goed, qua samenstelling wel hetzelfde gebleven? We spelen zo goed als. De meeste jongens spelen wel 20, 25, met hem zelfs 35 jaar muziek al. Ja. Doe je nog steeds dorpsfeesten? Want ik las ook, jullie zijn het theater ook wel in geweest? Ja, we vinden eigenlijk heel klein mooi. Van de theaters hebben we veel geleerd eigenlijk. Met zangpartijen ook. Maar Speel je dan ook heel anders? Ik bedoel, dit is een redelijk vol bandgeluid, maar doe je dan meer akoestisch bijvoorbeeld? Ja, klopt. Wat meer ingetogen. Wel net de switch tussen de swinger wel in. Het moet niet duf worden. Dat vinden we mooi, maar afgelopen jaar ook weer wat buitenfestivals gedaan. Popweekend Schagen, geweldig weer om te doen ook. Lekker beuken, dan doen we ook namelijk. Morspitje. Voornamelijk Noord-Holland en Friesland en dat soort provincies. Dus waar jullie Noord-Holland vooral en Friesland hopen we na dit... Nog veel meer, ja. Ja, maar het leeft hier wel, dat vinden we wel mooi. Maar gewoon lol maken, daar komt het eigenlijk om in. Absoluut. Vanmorgen het busje gestapt hier en dat vinden we prachtig. Good times. Ja, echt waar. Ja. Hoe gaat het met jullie? Hoe schrijven jullie nummers? Is dat één iemand of met de hele band tegelijk? Ja, dat is mooi. Dus wel verschillend. We hebben, soms is er een gitaarriff of er is een drumpartij of een basloopje. Soms is er een tekst. En we hebben geen formule. We hebben het volgende liedje wat we gaan doen, kwam Ruud de studio inlopen. Hij zegt, jongens, ik heb een liedje gemaakt, speel het maar mee. Nou, dat is het volgende nummer. Maar er zijn ook nummers die, wat ik zeg, die beginnen met een tekst en dan vlechten we het in elkaar. Wat zijn de plannen eigenlijk? Ambities? Ja. Ziggo Dome, Heineken Music Hall? Nee joh. We willen eerst naar... Of naar het buitenland, Texel of zo? Ja, met het bootje. We vinden, die festivals vinden we prachtig. Julianenpop al gedaan. Volgend jaar hopen we Badpop in Waland. Maar daar moet jij even voor zorgen. En misschien hier wel een paar optredens. Maar we hebben een single, een album opgenomen afgelopen jaar. Hoe heet die? Alles Beweegt heet het album. Waarvan net de single gespeeld. Theo Vogelaars, ex-bassist Truck in de Keks, heeft ons geholpen met de opname en mix. En hij doet het lekker op Spotify. Volgend jaar willen we eigenlijk 1 single doen in de zomer. En voor de rest lekker spelen eigenlijk weer. Dat vinden we prachtig. Klein of groot. Heerlijk. Lekker. Ja. Aanstekelijk enthousiasme. Dank u wel, jongens. Wat is het nummer wat jullie gaan doen? Hoe heet het? Nooit meer hetzelfde. Ja, uit het hart van Ruud Roemer. Dat was het liedje wat hij heeft gemaakt. Ja. Vaart, de band, live in Noorderwien. Soms leef je langzaam in de tijd en dingen gaan zoals ze gaan. Je geeft geen enkel rugbaarheid aan een liefdeloos bestaan. En dan heel plotseling een lichte vlinders dansen in mijn maag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Je haren dansen in het licht, je bent nog mooier dan voorheen. Zonnestraal op jouw gezicht, ik geef je een kus er dwars doorheen. En dan heel plotseling, een lichte vlinders dansen in mijn maag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. De dingen die jij voor mij doet, ze lijken haast vanzelf te gaan. Ik weet dat ik het zeggen moet, soms eens wat vaker naast je staan. Maar dan heel plotseling, een lichte vlinders dansen in mijn maag. Er
Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Nooit meer hetzelfde als vandaag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Nooit meer hetzelfde als vandaag. En dan heel plotseling, een lichte vlinders dansen in mijn maag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Nooit meer hetzelfde als vandaag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Nooit meer hetzelfde als vandaag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Nooit meer hetzelfde als vandaag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Er zijn geen wegen meer terug, nooit meer hetzelfde als vandaag. Er zijn geen wegen meer terug. Als alles mislukt is, niets valt te herstellen, tot dan vaste bodem gevaarlijk gaat hellen. Als geen onheil meer stopt en geen tij wil meer keren, wil jij het voor ons dan nog één keer proberen? Er is altijd een kans om er iets van te maken. Wie maakt voor jou uit hoeveel kansen je krijgt? Als rebellen gaan moorden en brandhaarde woede, de haat welig tiert, sterker dan jij vermoedde. Als wij met elkaar onze lessen niet leren, wil jij het voor ons dan nog één keer proberen? Er is altijd een kans om er iets van te maken. Wie maakt voor jou uit hoeveel kansen je krijgt? Er is altijd een kans om er iets van te maken.
we vliegen de grond in geboord. Maar als je goed luistert, dan heb je gehoord van het lied van de hoop dat steeds zachtjes begint. Als de duisternis valt, als hij denkt dat hij wint. Maar de hoop nam vrij af, zwalkte rond in de stad. Zij had het vannacht met de wereld gehad. Ze kwam thuis, beetje dronken en heel veel te laat. Zocht in haar LP's naar die prachtige plaat. Met als derde dat liedje, en jij kent het ook. Heel zachtjes en krakend klinkt het lied. Er is altijd een kans om er iets van te maken. Wie maakt voor je uit hoeveel kansen je krijgt? Er is altijd een kans om er iets van te maken. Wie maakt voor je uit hoeveel kansen je krijgt? We hebben een rare tijd achter de rug. Coronatijd, coronajaren. We hebben gelukkig nog redelijk muziek kunnen maken tussen de verboden door. In een oefenruimte waar we afgezonderd waren door plastic. En we schreven liedjes. Maar op een dag dacht ik moet wat anders, ik moet er eens uit. En ik dacht, ik ga een dagje naar Amsterdam. Naar het AVL, het Antonie van Leeuwen ziekenhuis. Bij mij gaat het nu goed, dus daar gaat het liedje gelukkig niet over. Het gaat wel over wat anders. Er ontstond daar een nummer. En dat kwam omdat ik voor het ziekenhuis stond en er allemaal mensen naar binnen gingen. Er werd iemand afgezet in een grote BMW. En met een maatpak en dure schoenen. En die ging die draaideur binnen en achter hem aan liep iemand met een plastic zak en een joggingsbroek. Met zijn hele hebben houden in die tas, denk ik. En dan dacht ik, ja, als ze daar binnen zijn, dan is iedereen hetzelfde. Nou, dat stukje heeft het liedje niet gehaald. Wat het liedje wel haalde, was het volgende. Ik liep verder die hal in. En tot mijn verbazing hoorde ik iets. Het waren mooie klanken, ja, natuurlijk pianoklanken. En ik liep verder, want ik hoorde al, dat is geen bandje wat erop staat. Dat klinkt live. Ja, dat herkennen wij. En dat klopte. Ik kwam een enorme hal in, na een doorgangetje. En er zaten allerlei mensen langs de randen, aan tafeltjes, met elkaar te praten, heel zachtjes. En er zat iemand te spelen in de hal in de hoek van die hal, op een piano. En ik dacht, wat vreemd, die man zit daar. Misschien wel elke dag, of elke week, ik weet het niet. En hij werd eigenlijk onze eigen pianoman. En daar gaat het liedje over. Theater, hoop en vrees. Theater, hoop en vrees. Het is een bijzonder fenomeen. De show is altijd uitverkocht, maar niemand wil erheen. Nog niemand heeft op internet die laatste kaart gekocht. En voor de laatste show werd nog nooit 1 kaart gezocht. In gedachten zie je hem staan, de theaterdirecteur. Met snor en brede grijns, welkom bij de deur. Daar kondigt hij de show aan, met artiesten in het wit. Publiek maakt zich dan op voor een ongewone rit.
Je hoeft er niets te vragen, er wordt je niets gevraagd. Er is altijd een artiest die het publiek op handen draagt. Elke show komt aan, het is steeds weer een cadeau. Maar voor iemand in het publiek is het de allerlaatste show. En daar speelt hij, en daar speelt hij, maar door. Normaal gesproken ben ik een nuchter Fries. Deze knoop kwam dus ook uit het niets. Ineens is het te veel voor het hoofd. Het licht wordt langzaam gedoofd. Gelukkig grijp je net op tijd in. Dan wordt het tijd om op te ruimen. En deze taak niet te verzuimen. Zoiets kost tijd, dat is een feit. Ik sta altijd klaar voor een ander. Ik vind dat het moet. Met mij komt het ook wel weer goed. Een mooi gedicht van Petra Boomsma. En daar zit een verhaal bij. Ze had het initiatief genomen om een bundel uit te brengen met haar eigen gedichten. We kennen Petra van uw eigen Noorderwind. Ik kom Friesland al een behoorlijke tijd. Ik weet dat ze ook aan het schreeuwen weer. Maar dat je dan zelf het initiatief neemt om deze... Petra, ik pak even de bundel van die dit uit te brengen, dat dwingt alleen maar respect af. Vandaar ik haar uitnodigen om 2 gedichten van te dragen. Ian hem krijgt jet. Maar Petra, we willen natuurlijk het verhaal van die even jaren. Want... hoe best u dat kwam om überhaupt gedichten te schreeuwen? Nou, ik ben al een paar jaar heb ik depressieve buien. En ja, dat voel ik van mij schreeuwen. En toen bleek dat ik dichtje hoor. Maar wel in mijn bebetaal, dat is Nederlands. Je bent in het Nederlands opgegroeid? Ik ben Nederlandstalig opgegroeid, ja. In een iets Fries dorpje eigenlijk, hè? Ja, klopt. Weet dat precies? Willem. En er is wel een proto Fries kom je heen, maar het Nederlands leidt het dichtst bij die. Ja, want omdat ik vaak in het ziekenhuis te laden kwam. Ja, daar waren geadviseerd om mij Nederlandstalig op te voeren. Nou, we pruttelen wel mooi nou in het Friesk. Hoe zwier wie het om het te schreeuwen? Want toen zei ze al aan de onleiding weer... dat is er regelmatig les is van depressieve buien. Dat lijkt me ook wel heel moeilijk om daarover te schreeuwen dan. Ja,
dat ik dus op het moment dat ik het metaal onkoor. En ja, dan flut het blijkbaar samen met pen uit. En resulteert het in een prachtige bundel. Hoe hast je dit georganiseerd? Hast je dit al jezelf gedaan of was het hulp gewoon? Nou, ik heb weer uit jou osgehoord. Maar die hier ziet van nee, dat kunnen we net wat verschillende redenen. Dat heb ik uiteindelijk het uit jou voor die dichtbundels maken. En die hebben dichtbundels van mij geschreven. Die dichtbundel van mijn bakker. Ik ben nou al, omdat ik het zelf in beheer heb, ben ik nou al over 30 cent daar. Dat is wel fantastisch, toch? Ja. Is dat verwachten? Nee. Nee, de eerste 15 die ben daar bij de familie gegaan. En de rest, toen kwam ik op het idee om ze te verkeepje, zeg maar. En om dat geld onder doel te jatten. Hoe wat voor periode hadden we het? Dat is de gedichtenskreun haast. Gaat het door een hele lange periode? Ja, het is eigenlijk in de 2015 al begonnen. Ik door die ziekenhuisopnames. Ik heb een stukje wat trauma's opgeroepen. En mijn traumatische verleden is hier op ditzelfde plakje hier Burtsen. Hier bij. In de Noorderwien studio. Ja. Ja, klopt. Hoe kwam dat? Wie er een optreden van een muzikant of zo? Ja, dat klopt. Dan kiest ze nou als Sjoerd. Sjoerd Steegstra en zijn muzikale maten. Sjoerd hier de band. Ja. Dat wie voor jou een soort van brekpunt? Ja, hier voor Sylvescus kwam dicht bij mijn eigen herinnering. En dat hier kwam om door die morgen heen, waar hij wil. Dus echt een muzikale kaai die bij in de mentale doorstut zou zwaren. Ja, precies. Wat een verhaal. En daar weet hij ook alles van wel. Hè? Want hij komt ook wel eens bij die op visite nevens mee. Ja, hij komt regelmatig op visite, ja, klopt. Welk nummer wie dat van Sjoerd en Sa? Dit was nog weer dat. En er zit een stukje dat je precies mijn eigen ervaring. En toen ik compleet dichtsluit. Wat had hij wel geholpen dus. Uiteindelijk heeft het me geholpen, ja. En dat resulteerde uiteindelijk in een prachtige bundel. Peter Boomsma, mooie foto op de voorzijde. Was er belangstelling voor hast? Er zit een hele mooie verhaal in. Misschien rekkert het die ik wil op deze wijze. Mail dan even bij dit programma. Dan krijg je hem de gegevens wel van u. En het adres van Noorderwien is eigenlijk heel simpel. nw.noorderwien@omroepfriesland.nl. Dus hartstikke interesse en was misschien die bundel gaan. Mail even naar nw van noorderwien@omroepfriesland.nl. Hast nog hier een gedicht voor u? Natuurlijk heb ik nog een gedicht voor je. Maar wat ik nog even... Een taartje wil. Dit dichtbundel is schreven niet met eigen ervaring. Maar ik denk dat iedereen er wel wat aan heeft. Dat denk ik ook. Denk. Dank u wel. Dank u wel. Soms kan het leven zo eentonig zijn. En wat is het dan fijn dat er muziek is waar je emoties kan laten gaan. Hoe ver ze ook wegstaan. Er mensen zijn die je de moed geven om door te leven. En je ineens beseft dat je alles kunt herleiden. Daar je verleden wat je lang hebt lopen te vermijden. Langs de hoge wal, waar het gras zo lang is, de aarde nat, dus helmen scherp, kriebelkruid
tegen blote huid. Zoeken naar verschil, vonden wij elkaar. Tussen al het gras dat lang was, zagen wij elkaar. En schreeuwden we spontaan, zonder elkaar stem te horen. We groeven onze pijn en proefde ik jouw zijn. Dat er vogels vlogen en daar het water stil ging staan. En de wolk die zomaar viel, teken van verzoend verdriet. Kijk, die kleine eend zwemt alleen maar avontuurlijk tussen zilverriet en wilg, tussen zon en maan altijd, tussen zon en maan altijd. Kijk ons zoeken, kijk ons aan, niet dapper en niet laf. Langs waterwegen, door stille stegen, reizend jaren heen en weer. Bootje baden stonden wij op het kleistrand naast het meer. Nu het gras de hemel raakt, de schuld voldaan, de stemmen stil. Prachtig mooi, Veske. Van, ja, dat is altijd een beetje het dilemma bij Sido Martens. Is het nou een sjongere poëet of een poëtische sjonger? Dat is altijd de vraag. Een tijd verleden zei hij, ik ging het wat rustiger rondwaan en ik breng net zo volle meer uit. Nou, wat wie het? 2020 CD Koester. Het hier daarna wie het de CD... De Zwaarte. Ja, ondertussen bracht er ook nog een boek uit, Mijn leven als zwam. Vervolgens kwam er nog een soort van kwarte verhalenbundel uit. Droomdolen. Ja, mooi hè? En wat schetste me verbazing, en Tietje kreeg een mail, dat kost mij de bus naar Boetenpost, naar de prachtige locatie trouwens, Paviljoen Mem, om zijn nieuwe CD. En dan komt die multilied in ontvangst te nemen en Griff zal die direct nog een pinnoemers bij spelen. Er zijn nog een paar plekjes vrij in de bus, want dat wordt Snijn al hier georganiseerd, maar ik denk... Sido, ik had de CD nog net jet, maar ik nodig die blien uit, want toen maakte dat het prachtige vers, dus ik dwar hem hier gewoon deel te zetten. En dan bewijst het weer. Wat een mooi versje. Ja, nou, dank u wel. Ja, CD, nieuwe nummers. Koest die we net in horen? Nou, nee, maar ja, dat hoort net op, hè. Dat is net uit arrogantie samen. Maar ja, er komt altijd wel weer wat. En dan wil ik het echt wat maar dwaan. Want dan is het voor mij eigenlijk, wist je wel, dan kan ik het echt maar rest litten. En nee, ik vind het gewoon echt wel weer leuk. En wat ik zie, er zijn altijd nog wel zo'n protte dingen die is best nog wat toe maatje kist. En dat ontstaat dan gewoon. Ja, de laatste keer had ik echt opgelucht zijn, ging vooral terug. En dan stappen ze 20 keer. Meidje, als hij maar weer terug in. Prachtig mooi versje. Wat voor versjes ben het? Zit er een verhaal achter? Nou, het is... Ik tochte, want ik ben nou aan het repeteren om al die 14 bisectie dan, maar ik doe de 14, maar ik denk het is wel zwier. Het gaat een proto maar wij dwingen die net, hè? Nee, maar de onderwerpen is wel. Dat is een prot te dwan in de wereld natuurlijk. Een prot Oekraïne, energiecrisis, neem het olie en op de krant staan er vol van. De is dit een reflectie op de boete verhaal? En ik denk, ik wil het eigenlijk net, maar dat komt er dan toch uit.
En ja, de kist er net omheen. Het impact op ieders leven. En dit is dan mijn manier om er misschien mee om te gaan. Om het een plakje te gaan. En ja, er zitten wel dreigen noemers tussen. Toch ik hier les. Juist de trein achter me in verdorie. Die mensen moeten wel zitten blijven. Dus nee, maar ja, nou ja, maar dat zo is het gewoon. Het ben dreigen 10. En dat klinkt ook in mijn noemers terug. Ja. In de teksten dan vooral. De maakst er liedse vestjes van, terwijl de problemen enorm grut binnen. Er zit ook een soort paradox haast in. Want ik kan me voorstellen, ken je een beetje, dat hij soms ook wel eens lulk maakt over de omstandigheden. Ja, natuurlijk. Inwendig ben je hartstikke lullig over een heel veel dingen. Hoe filtert dat naar een onschuldig klinkend vestje? Ja, maar de tekst is meestal net zo onschuldig. Misschien is de melodie wel... Dat is dan wat lichter misschien, maar ja, het is wel een prut mineur. En dat is altijd wat dreig natuurlijk. Hè? Ja, dat is altijd briek en mankeliek. Ja. Ja, nee, maar ik denk direct net de botten. Ik schreeuw associatief, zeg maar. En dat komt gewoon. En dan lees ik het letter terug. En dan een scross, wat er misschien scross ik helemaal niks. Maar het is wel, ja, dat mijn Oekraïne doet dat baden in maart weer dat of zo. Wanneer weer dat precies? Februari. Februari al, ja. En toen, ik schrok echt weer die beelden van die tank door die auto heen. En ik denk van, waarom mat dit? Waarom kunnen we gewoon net in vrede leven? Maar ik had het misschien al een hippie gedachten, maar... Ik ben geen hippie, maar ik had dezelfde gedachten daar. En waarom mat dit? Om een stel idioten die elkaar het licht in de ogen net gunnen, blijkbaar. het ultieme kweer. Ja. En dan gaat alleen maar wat ze hoe daar uitfretten in het bezet gebied met verkrachtingen. Mensen die gewoon op straat Delskep. Nou ja, het is het klassieke boek helaas. Ja. Het is vaker dingen in de geschiedenis, maar het is er nog. Het hem constant weer. Ja. En we leren niks. Nee, dat ben ik wel met die eens. Ja, blijkbaar. Ja, wij wel, maar zij net. Nee, maar... Nou ja, aan de andere kant, wij winnen net wend om mensen deer te maken. Dus ja, nee. Misschien moeten ze wat beter naar huis luisteren. Misschien beter naar die luisteren. Nou ja, dat weet ik niet. Dat heb ik niet in pacht. Maar ja, het houdt hij wel bezig. En iedereen, Westelijk maar hier in praat staan. Iedereen is maar die eerste. Ja, dat kan natuurlijk net. En waarom had dat? En alleen maar om geld en macht. Ja. Dat is het enige. Ja. Of het geloof. Ken ik nog een leuke oorzaak. Ja. Van de protelenden. Dat zijn de thema's dus van deze CD? Wel, ja. En de leerde, natuurlijk. Dat houdt nooit op. ja. Wat voor periode? Is dit inderdaad in zo'n kwarte periode skreun dus? Ja, voor hier november, december en begin van dit hier. Dat is meestal mijn productieve periode. Als het blaadjes vallen. Dan trek ik mijn zonde terug in mijn hok. Ja. Nee, en dan ben ik aan het variëren. Dan neem ik het alweer wat op. Ik heb alles al innig die trouwens. Ik denk wel net weer een beroep doen op de Hubert Heringas van deze vrouw. Bernet, een prachtige muzikant. Ja, zeker. Maar ja. Dus te beskieden misschien wel. Nou ja, dan denk ik van dan moeten ze weer maar die dingen van mij aan de gong. En ik kan ze eigenlijk net betellen wat ze eigenlijk verdienen. En ik denk door het nou gewoon alles al innig. Dat gaat in ieder geval mooie vestjes opleveren. Maar hoe neemt dat nou? De Magical... de Magical Mystery. Martin's Magical Mystery Tour. Savviet, ja. Dat is die busreis naar aan de Beatles, hè? ja, goed zo. Ja, maar de beste natuurlijk wel Beatles, man, of net? Ja, nou ja, wie kan om de Beatles heen natuurlijk. Ja. Maar ja, ik ben een Stones man, maar ik ben een muziekman. Ja. Ik ben net puur fan van dit of deze. Nee. Het is gewoon muziek, alomvattend, heel breed spectrum. Alles, ik heb les Perry Verlien, Miles Davis ontdekt. Ik denk, jongen. En de variaties en de kist af alle kanten op mijn muziek. Maar die 12 Noord, nou staat die er met binnen. Dat is intrigerend en indrukwekkend en fascinerend en spookachtig. Geweldig. Ja, daar rekken ze nooit op budget. Boeken, cd's. Ik zei al even, de les hier een beste... Nou ja, best alcoholtitel heel productief is. Op mensen meer weten wel hoe dit album, waar moet ze wezen? Nou, dat Sidomatters.nl, hè. Dat is en op die site is hier alles wel op. Ja. En voor de Martens Magical Tour, maar ik op de site zien in ieder geval. Gaat de reis naar Boetenpost. Ik ben blij dat Sido je al even is. Is nog een vestje ervan? Ja. Hoe heet het? Dat heet Silhouette. Dat gaat over huid eigenlijk. Want die is verstaan toen ik 18 was. En ik ben nu 23 en hij is 56 geworden. Dat was een rare ervaring dat ik ouder ben als huid worden is. Maar af en toe dream ik dan wel van hem dat het terug erdoor komt als een soort geest, dus een geestverschijning. Vandaar Silhouette. Met zijn moeder alleen in die
waar er ook nog eens staat. Als hij ligt in zijn bed, in zijn kamer, alleen veel te wakker en bang. En ik naar hem verlang, onder dekens van wol spookt de geest extra lang. Op de trap in de gang kruipt een schaduw omhoog, stapt heel zacht over hout. Een lichte windvlag van koud door de deur, dat silhouet dat zijn armen wijd open houdt. Wish I could stop the beating. I'm tired of feeling defeated. If only time could stop for a while. So preachers, stop your preaching, and teachers, stop your teaching. Show them what it's really all about. It's so hard to keep it simple, but it's easy to try. It's when you feel most alive. Stop trying to be heroes, 'cause it all comes down to zero. Now, it doesn't matter where we go. Your tools, man, stop being fools. This life is everything we know now. It's so hard to keep it simple, but it's easy to try. It's when you feel most alive. You gotta climb over the hill and take a good look at the sea, to what's out there in the deep. You find some time to kill and stop living endlessly. It's the only way you can breathe. Yeah. It's so hard to keep it simple, but it's easy to try. It's when you feel most alive. That's what makes you feel most alive.
Ja, ik kan Peri hier Roppenmatten. Jongens, die Boas, dat is fantastisch. En nou hoe ik het net met de sissen vind ik zelf. Hij gaat zitten, als hij nog maar de band hier resteert. Of solo. De kwaliteit drupt er. En eindelijk, we hadden er een proto praat. Is die CD en LP uit. Ja, prachtig mooi album trouwens. Geweldige muzikant, maar natuurlijk bij hem centraal. En hem zit je gewoon. Boas, fantastisch dat ze best, man. Welkom. Bedankt dat ik hier weer mag zijn. Hoe groot in de opluchting dat hij er eindelijk is. Eindelijk. Hij stond al een jaar lang, hadden we hem al. En vorig jaar opgenomen in oktober. Dus het is echt het is eruit. Ja. Hoe weer de presentatie? Ja, dat was echt kicken. Ja, weet je moet het altijd maar... Je staat daar en denk nou, zou het in de lege zaal en ben je aan het repeteren daarvoor. En denk nou, dit moet gevuld worden. En ik weet nog wel dat ik de podium opkwam en een glimlach kwam niet meer voor mijn gezicht af. Ik kreeg zoveel bekenden, maar ook mensen die ik niet kende, die kwamen gewoon even kijken. Die vonden het fantastisch. Mooi, dat was nou Joer dorst de solo spelen. Dat dorst ik tijdens een set. Hè? Dus de spelers wel maar de band. Ja. Maar ik ben zo'n band optreden, pakst ik wel die solo momentje jullie ook, hè? Ja. We hebben aan het halverwege deed ik een nummertje dat heet Keep It Simple. Nee, Keep It Simple, Strong Love heet het nummer. En die deed ik alleen, ging de band even af. En aan het einde hebben we altijd een verrassing. Dat is dat we dan met de band in het publiek, met 1 of 2 gitaartjes, gewoon akoestisch, en Lighthouse gaan spelen. Dat lijkt je sowieso wel, hè? Maar dat dorst ik wel huiskamerconcerten, hè? Ja, van alles. Huiskamer, tuinconcerten. Als maar spielikist. Ja, precies. Huistuin. Hoe zeg je dat nou? Keuken. Huistuin, Nou ja. keuken, muzikant. Als mensen het album houden, het is natuurlijk wel op de streams te jaren, maar ik kan me voorstellen dat ze zitten die CD of die LP die we ook wel hebben. Waar moeten ze dan even wezen? En nou, ze kunnen op verschillende manieren kunnen ze het bekrijgen. Via bol.com, online kun je het halen. Bij alle lokale vinylwinkels zijn ze ook wat te bestellen. En je kunt altijd even bij een optreden bij mij. Ik heb ze altijd bij me. Je kan mij ook een berichtje sturen. Wie weet, rijd een keer langs. Kan ik even langs komen brengen. Top, man. Ten eerste noemen we Keep It Simple. De title track, nemen ze dat in het jargon van het album. Welke is het man? Nu ga ik Lighthouse spelen. De laatste die ik dan ook in het publiek doe met de band. Boas, live in Noorderwien. I'm a daydreamer, a sucker for love, trying to find out what I want in life. I drink and I smoke whenever I like. Got a fear of missing out sometimes. I've been at sea for a long, long time, until you came and freed my mind. 'Cause you shine so bright, you get me through the night. You would take the tide up and guide me to your light, to cheer me up when I'm down. You lift me off of the ground. I'm the boat and you're my lighthouse, yeah. Don't know where to stop, I don't know where to start. I went out sailing with a broken heart. You're all alone, yeah, out at sea, until you came and rescued me. Oh, I've been at sea for a long, long time, until you came and freed my mind. 'Cause you shine so bright, you get me through the night. You take the tide and guide me to your light, to cheer me up when I'm down. You lift me off of the ground. I'm the boat and you're my lighthouse. We don't have to leave this island of love, baby. You and me all alone, lady. It makes me feel oh so free, having you next to me now. 'Cause you
shine so bright. You get me through the night. You would take the time and guide me to your light to cheer me up when I'm down. You lift me off of the ground. Oh, yeah, I'm the boat and you're my lighthouse. Yeah. Baby, you're my lighthouse. Yeah. Ooh. Hey, good morning, my darling. It's time to wake up. I know it's early. The sun is shining and it's a new day. I can't wait to see what's coming our way. I want you to know what to believe. You've opened my eyes and now I see we got a strong love and it's a hard time. But I don't wanna wait, girl, no, I wanna make you mine. Thought I could let you go and I've tried, but our love got stronger every single time. Yeah, good morning, my darling. Saw you smiling in my dreams. It's getting harder every day, but with you in my heart I'll be okay. I didn't know what to believe. You've opened my eyes and now I see we got a strong love and it's a hard time, but I don't wanna wait, girl, no, I wanna make you mine. Thought I could let you go and I've tried, but our love got stronger every single time. You rock and roll through life, a quality your time flies by, so I could hold you in my arms. Yeah, good morning, my darling. How is your coffee? I hope it's lovely. Yeah, I still miss you every day. Ja, wat is hij fantastisch, hè? Boas gewoon uit Haarswijk. Perry Flink kwam hij de studio hierin. Geweldig, toen al als een groot talent. En het is heel mooi te zien dat hij zich mooi ontwikkeld had. Het nieuwe album is dus uit. Keep it simple. Je krijgt zo van die mailtjes en dan denk ik, hey, dat vind ik een nieuwsgierig verhaal. Want er kwam een tip bij me. Dan moest dus even naar Ray Smith had ik hier. Want die had Frieske roots en die ging geweldig jongen. Nou, ik denk die combinatie die liet ik net doorheen. En dan bleek er ook nog uit Wergeer van origine te komen. Ja, Ray. klopt. Mooi, dat is best welkom. Ja, dank u wel. Best het Fries nog wat machtig of net? Nou, een klein beetje. Versteert het nog wel of net? Ja, zeker. Ja. Meer stads. Mijn moeder komt uit Leeuwarden. Ah, ja. En toch in Wergeer opgegroeid? Ja, daar hebben ze gewoond en daar ben ik opgegroeid. Ja, correct. Maar dan ben je al jaren net maar in Friesland ook, hè? Nee, vanaf mijn 17e ben ik zeg maar naar het midden van het land gegaan. Ja. Altijd artiest geweest of vast oren dingen die? Nee, ik heb altijd hier wel begonnen in de muziek. Indonesisch, Molukse muziek, Engelstalig en sinds een paar jaar Nederlandstalig. Waarom? Omdat de muziek in mijn hart zit en ik heel graag muziek wil maken en mensen blij wil maken. En ik word er zelf ook vrolijk van. Is die in Wergeer al tussen de Sko-douaren of net?
Nee, weet ik niet eigenlijk. Ik heb ooit eens in het dorpshuis daar gezongen vroeger. Oké. Was ik een kind. Ja, En ik kon niet weten. prachtig toch? Ja. Ja. Want hoe lang bist u al dwaande met een artiestencarrière eigenlijk? Ja, ik ben nu 60, dus al heel lang. Long time ago. Long time ago, ja. Hoe werken ze normaal gesproken? Schrijft u die eigen nummers? List dat dwaan? Bemoeit u nee. ermee? Ik schrijf mijn eigen teksten allemaal. En dan ga ik naar de studio in Zeggen. Dat is Laurens van Wessel. En dan gaan we zitten en dan heb ik een ideetje in mijn hoofd. En dan gaan we eigenlijk zitten en het ideetje laten groeien, zeg maar, tot een demootje. En dan ga ik nog een keer de tekst op aanpassen. En dan gaan we langzaam een keer opnemen. Ja. En dan wordt het ons nieuwe kindje weer. Ja, precies. Ja. Een beetje naar die oeuvre harkje. Er zit wel up-tempo op. Ja. Echt prachtig mooie liedjesversjes, om het zo maar zo Ja, te drukken. klopt. Komt dat ook waarom in de optredens? Dat zei ze van, ik doe vaak wel wat serieus optredens. Of het is vaak in de kroeg of op dorpsfeesten. Wat dorst het meer? Nee, heel veel feesten, partijen, grote hallen heb ik gedaan. Heel veel, dat doe ik nu ook weer. Zeg maar van Ahoy tot de Rai, noem maar op. Frieslandhallen ben ik geweest vroeger. Van alles en dat nog is wat. echt oldschool, hè? Dat is Frieslandhal. oldschool, ja. Ja, maar ik loop er lang mee. De bus nog de Fram. De Fram, Ja. bij USMM daar. Nou ja, zoiets, ja. Ja, u bent met er nog wel trouwens. Ja. Oh ja. Ja, prachtig nog. Goed joh. Nee, werk uit. Ja, ik heb nieuwe singles uit. Ik probeer per jaar een aantal singles uit te laten komen, zodat het een klein beetje in de flow blijft, zeg maar. En vandaag wil ik eigenlijk een klein liedje doen. En dat heb ik eigenlijk een beetje gemaakt over een vriend van mij die zijn vrouw kanker kreeg. En eigenlijk daar niet mee kon handelen. En daar gaat het verhaal een beetje over. En een vrolijk liedje wil ik gaan doen eigenlijk. Ik ben verkocht. Dus ik hoop het. Maar welke begint? Ik begin met het hele kleine liedje. Over Als je gaat, heet dat. Ray Smith, live in Noorderwien. Hallo mijn liefste, hoe gaat het nu met jou? Er is nog zoveel wat ik jou vertellen wou. Als ik mijn ogen open en naar je kijk, dan weet ik het duurt niet lang meer, maar ik wil je nog niet kwijt. Al die jaren samen, vol liefde en geluk. Een lach en een traan, onze liefde kon niet stuk. Maar nu is de tijd gekomen, nog even en je gaat. Waar blijven onze dromen, nu je mij ineens verlaat? Maar ik kan het niet, ik wil het niet, ik kan jou niet laten gaan. Je bent de zin van heel mijn leven, hoe moet ik zonder jou bestaan? Nee, ik kan het niet, ik wil het niet, ik kan jou niet laten gaan. Ik wil bij jou zijn tot het einde. Je bent de zin van mijn bestaan. Langzaam met de jaren, dan slijt je verdriet. Dat is wat men zegt, maar ik geloof het niet. Soms dan ruik en voel ik jou alsof je heel dicht bij me staat. Mijn droom voelt dan zo echt, oh ik wil niet dat je gaat. Maar ik kan het niet, ik wil het niet, ik kan jou niet laten gaan. Je bent de zin van heel mijn leven, hoe moet ik zonder jou bestaan? Nee, ik kan het niet, ik wil het niet, ik kan jou niet laten gaan. Ik wil bij jou zijn heel mijn leven, hoe moet ik zonder jou bestaan? Dan heb ik zo'n verdriet. In het donker voel ik de pijn heel even niet. Ben ik degene met tranen in zijn hart, voel ik me eenzaam en alleen. Oh,
kan jou niet laten gaan. Je bent de zin van heel mijn leven. Hoe moet ik zonder jou bestaan? Nee, ik kan het niet, ik wil het niet. Ik kan jou niet laten gaan. Ik wil bij jou zijn tot het einde. Je bent de zin van mijn bestaan. Ja, mooi versje. En dat ik mijn werk roots goed. Hij is al jaren de provincie uit, maar we herinneren hem graag hoe zijn Friese achtergrond. Hij doet aan nog een nummer, maar eerst nog even dit. Ik liet je hem in de kunde komen met Petra Boomsma. Die had een prachtige bundelskreun. En dat is al jaar natuurlijk voortkomen uit haar depressieve buien. Best nieuwsgierig was deze bundel met deze prachtige gedichten. Mail dan even naar nw van noorderwien@omroepfriesland.nl. Kost een tientje en opbrengst gaat naar de ALS-stichting. Dus bij deze. Dan leg ik nog dit album nog even zien. Hier krijgt de gast hier Boas, Keep It Simple. Show hem bij hem op een site als hem was. Of show hem vooral eens een keer live. Maar de band is hier geweldig. En daarbij komen we aan het eind van deze aflevering van Noorderwien. Na weken ben we gewoon weer. Alles is weer rond te harkjen via podcast en YouTube. In ieder geval wens ik je maar vast een hele noffe jongen. Bedankt voor het zien en voor het harkjen. En nog een keer Ray Smith. Maar welk nummer? Hoe heet het? Ga met me mee. Live in Noorderwien! De zon staat aan de hemel, de vogels fluiten blij. Ik voel me zo gelukkig als de zon schijnt. De mensen zijn weer vrolijk, de winter is voorbij. Ik denk dan aan de woorden die je zei. Als de zon weer komt, wil ik weer lopen hand in hand. Oh, ik verlang naar jou en wil je kussen op het strand. Ga met me mee. Wil op vakantie naar de Costa. 2 weken lang met jou genieten. Van de terrassen en de zonneschijn. Ga met me mee. We proosten samen op het leven. Op een terras daar in de zon. Wil ik met jou mijn liefde delen. Met jou op een terras, wat kletsen met z'n twee. En kijken naar de mensen om ons heen. Een glimlach om je mond, de golven van de zee. Het leven aan de Mediterranee. Maar wacht niet langer, want ik zie dat jij ervan geniet. De warmte maakt je blij, ik schreeuw het uit en zing dit lied. Ga met me mee. Wil op vakantie naar de Costa. 2 weken lang met jou genieten. Van de terrassen en de zonneschijn. Ga met me mee. We proosten samen op het leven. Op een terras daar in de zon. Wil ik met jou mijn liefde delen. Ga met me mee. Wil op vakantie naar de Costa. 2 weken lang met jou genieten. Van de terrassen en de zonneschijn.